Wij hebben hier de Aard en Glas studie, dus wij bewerken glas in alle facetten die in het glas horen. Cor is ook nog de glasblazer, wat ik niet ben, maar ik mag andere technieken doen. En wat voor technieken vallen daaronder? Wat ik doe, dat is casting, fusing. Dat is wel een beetje, en het emailleren. De rest mag Cor doen. Dus u bent de glasblazer. Ik ben de glasblazer, ja. En hoe lang doet u dat al? Een jaar of 10 al. En is dat van familie uit of is dat gewoon zelf een beroepskeuze geweest? Nou, ik was klaar met werken. Ik denk, wat zal ik nou eens gaan doen? En toen ik hier kwam wonen, toen kon ik cursussen in Brugge volgen. En de ene cursus volgde op de andere. En ik vond dat wel mooi, vond dat wel mooi. Toen was ik in Leerdam, daar waren ze ook aan het blazen. Ik denk, dat wil ik ook wel. En toen heb ik me dat eigen gemaakt, geleerd. En toen heeft u ook dus zo 1, 2, 3 alle materialen en alles geregeld? Of heeft dat ook nog een aantal jaar geduurd voordat u deze cursus ging geven? Nee, dat heb wel... Ik ben sowieso meer dan een half jaar in Tsjechië geweest om het te leren. Zo, dat is flink wat en dat is ook niet naast de deur. Nee, het is een endfietsen. En u doet het nog steeds met veel plezier? Nog steeds. En Ja. u ook? Ja, het is echt ja, onze passie. Gewoon passie voor glas, omdat het zoveel mogelijkheden heeft. En er komen steeds meer nieuwe bijmaterialen uit. En dat vind ik heel leuk om daarmee te werken. En zeker ook met kinderen is het heel leuk om te werken. En mensen hebben ook helemaal niet in de gaten, als ze hier binnenkomen, dat je het in wezen zelf ook allemaal kunt maken. Buiten het glasblazen om. Maar dat heb ik in het laatste uitleg met de demonstratie ook verteld van de andere glastechnieken. Maar de meeste technieken kun je lekker thuis ook doen. Je kunt met glas besmet raken. Je gaat dan ook overal kijken. En nou, dat doen die mensen ook. En dan zeggen ze, ik heb dat en dat gezien. Hoe doen ze dat? Oh, doen ze zo. Of ze vertellen iets, zeg ja, dat weet ik niet. Moet ik eens uitproberen. Ja. Dus je leert ook van mensen. Het is gewoon een virus. Ja. En dat raak je niet meer kwijt. Maar ja, een leuk virus dan natuurlijk. Ja, ja. Nou, Maar dat is met alle hobby's.